Het is 4 voor, er is het Frieske Nijs. Goeiemiddag. De EVT, de eigen veerdienst de Schelling, stapt naar de rechter met een miljoenenclaim. De rederij wil 12 miljoen euro hebben van onder andere concurrent Doeksen voor het misrennen van inkomsten. De EVT staat vertrouwelijke mails te hebben waaruit blijkt dat er jarenlang afspraken maken binnen tussen het ministerie en Doeksen om nijkommers in te houden. Over bijvoorbeeld een huurcontract van ons, terwijl wij dat huurcontract nog niet eens hebben. En de andere partijen al inzage hebben in hoe dat soort zaken dan even geregeld moet worden. Nou ja, zo kan ik nog wel even doorgaan. Het is eigenlijk een samenspan van je welste. Ze is kino miljoen van Doeksen, de gemeente Skilge en Rijkswettensteert. Tweede Kamerlid Sander de Rauwe het de minister vregen op een spoeddebat over de kwestie. Twee Skilgers moeten ze wat 50.000 euro betalen voor het afzitten van een groep herten. Door de bisten bewust naar het eiland te heljen, hadden ze de flora- en faunawet oetreden, vindt ik de Raad van State. De Skilgers willen net betalen voor het afzitten en stapten jeder ouders naar de rechter. Nou verliezen ze op een rechtszaak, ze binnen dan ik net eens maar de uitspraak. Er komt nog een hoofdstuk aan vast. Ja, dat bedrag dat ligt het helemaal nergens naar. Je zorgt hoe het feitelijk al gegaan is, die net hoeft. En er zijn volle meer kosten bij maken als dat nederig was hier. Naast het afzitten in de hertenkwestie had het ministerie in totaal zowat 150.000 euro kosten maken. Een van de twee bekende houten bregen van Snits is de afgelopen weken vernield. De leuning van de breg is op meerdere plekken sconchère. Hierbij binnen verskate stielen platen omboegd. De politie is op zoek naar het zoeken van de vernielerij. Het gaat om de houten bregen tussen de Molenkrieten en de West-Hemstrit in Snits. Die het in november opleveren waard en de naam Duvelsrak kregen het. De politie heeft van de morgen een tweede verdachte aangehouden voor het vernielen van de toeristische informatiepeel in Matwoarden. Het gaat om een 16-jarige jongen uit Matwoarden. Juster werd ik al een 17-jarige verdachte uit Boyle aanhouden. En de politie sluit net uit dat er nog meer aanhoudings volgen. In de nacht van Snijn op man, die werd de neigel naar informatiepeel onder Rotanstreet vernield. De skeer rint in de duizenden euro's. De provincie heeft 20.000 euro beschikbaar gesteld voor boeren die het financiële skeer hebben van het onder water zetten van stikken van haar laan. Dat door ze om gruidevogels te helpen. Door de droogte kunnen de vogels dreig iets uit de groen krijgen. Boeren binnen oproepen om water op haar laan te pompen. Het staan in de plas Dras. Als boeren hebben een aanvraag dienen voor de vergoeding. Het Pierpander Museum in Ljouwert zult daarna ik werk van orenkunsters tentoonstellen. En dat is voor het eerst in het bestaan van het museum. Pier Pander, schipperszoon van Drachten, is Nederlands verneemste beeldhouwer. In de Prinsentuin in Ljouwert staat zijn museum dat alleen nog zijn werk te zien is. De gemeente Ljouwert die het museum beheert, wil ik graag werk van oren erbij. Zoals net elke keer weer wat oosterbieren haast, dan bloeien de meesten voort. En dat willen we net. Nou, hoe leest maar de erven wordt nou het contract onpast. Zij is er deze simmer als het museum weer open gaat. Ik werk de zien van beeldhouster Eja Siepman van den Berg. Dokkum weer familie even oorlogsgebied. Militairen ontrommen een pad van het centrum en het gemeentehuis. Net echt vanzelfs, maar als oefening. Defensie is in het Mannewaardgebied aan het oefening en woe in Dokkum een situatie van missies in 4 oorden naaibootsen. Maar als doel in contact komen met lokale oerheden. Een oefening dus, maar het liep toch wel echt alweer. En de militairen waren ik behoorlijk streng. Meesten kwamen het gebied net meer in. Je kunt hier niet doorheen, die hebben we afgezet. Ja. Dus... Hadden jullie dan daar niet een bord kunnen zetten? Ja, hadden wij moeten doen, maar die hebben we niet bij ons. Jong gaat de oefening nog terug, dan wordt er op het industrieterrein een gevjocht oefenen. Het waren er nog. Jong en vannacht is het meest droog en bewolkt. Morgen is de kans op een bui en het wordt maar zo'n zonnetje nog 19 graden wat warmer als jood. Later deze weken gaan de temperaturen verder omheen. En dat is weer deze kwartierjood, dadelijk Heer en de K-route. En ik meld me maar meer Friesnijs, Aasters om 6 uur.